Het was zondag weer tijd voor Venray Oldtimer City. Het centrum stond vol met klassieke auto's en iedere wagen heeft zo een eigen verhaal. Ik was 18 jaar, toen kwam ik in de rij en toen zag ik Morgan staan. Ik denk, geweldige oldtimer, maar het was een nieuwe auto. Jong, helemaal groen op de markt. 40 jaar later kwam ik op de markt om een auto te kopen. Heb een A-Ford gevonden. Die staat aan de andere kant van deze. Die kocht ik eigenlijk met name vanwege de rust die je moet hebben om een auto te rijden. En ik had een drukke baan. En als ik een half uur in die auto had gereden, kwam ik weer helemaal terug op de aarde en was ik weer helemaal zen. We staan hier langs een prachtige wagen, een Volvo. Wat voor model is het? Wat voor auto is het? Een Volvo P1800 uit 1966 met een 1800cc motor erin. De auto is in zoverre origineel, de kleur niet, maar ik vond dit een mooie combinatie. Ik heb hem gekocht in 1984, goed 2 jaar aan gewerkt. En al met al gebruik ik hem regelmatig voor alle onderdelen en noem maar op. En daarbij restaureer ik die auto's ook nog van jongs af aan al, zodoende. Wat is er zo bijzonder aan deze auto, in uw optiek? Nou, je hebt een Spider, dat is een 2-persoons cabriolet. Die hebben dan achterop zo'n halfrond koffertje. Dat kun je openmaken, dat noemen ze een rumble seat. En daar kunnen dan bijvoorbeeld 2 kinderen in. Of, ja, sommigen zeggen je schoonmoeder, als het regent. Deze is dus een 4-persoons cabriolet. Je hebt gewoon je 2 voorstoelen en de achterbank. Dus je kunt met 4 binnen zitten als het regent. Het bijzondere aan deze auto is dat de deuren die hebben een kozijn en een raam. En u zegt, van alles aan gedaan, gewerkt. Wat heeft u gedaan? Nou, hij is resteloos tot helemaal carrosserie gegaan. Dus dat wil zeggen, motor eruit, de achteras, de vooras eronderuit, noem maar op, alles. En dat wordt dan onderhand dat de carrosserie in de behandeling is ergens. Ja, dan komen die onderdelen, is de motor en de versnellingsbak en die onderdelen, die worden dan thuis eerst klaargemaakt. Zo gauw als de carrosserie dan terug is, gespoten en alles. En wat eraan gedaan moet worden, wordt het hele ding weer geassembleerd, net als in de fabriek. Dus ieder boutje, ieder schroefje, ieder draadje, alles heb je dan in de handen gehad. Dat is niet het punt. Ja, dit is ook een legendarische auto, hè? Want die is van een beroemde tv-held heeft erin gereden. Dit type is wel het legendarisch, zo bekijk. James Bond, 007, Simon Templar reed in de jaren 60 met dit type auto. En het mooie is, u staat hier vol ornaat. Ja. Het plaatje past precies. Ja, dat is ook mijn instelling. Het moet compleet zijn. Een spijkerbroek aan en een simpel jasje. En ik denk, nee, dat kun je niet maken. En niet met een modern brilletje. Nee, het moet compleet zijn. En toen ben ik allerlei activiteiten gaan ontwikkelen, zeg maar, om oude kleding te kopen. Er zit enorm veel pit in en u heeft hem iets extra's pit gegeven, toch? Ik heb hem extra pit gegeven omdat ik ter zake kennis ben, gediplomeerd garagehouder en noem maar op, alles wat je kunt krijgen in die business. En dan ga je toch altijd kijken om er iets van meer vermogen erin te krijgen. En dat is tot dit moment goed gelukt, want iedereen staat ervan te kijken. Het is niet een brulding om te zeggen van ik moet hard rijden. Nee, ik wou gewoon weer dat het wat soepeler ging en zodoende.